Nou, het is vandaag 12 november, dag 2 van de bouw. Het gaat lekker, genoeg werk. We hebben al heel wat meters gemaakt. Ik zal even daarheen lopen. De complete vloer zit er al bijna in, nog een paar meter, dan is dat ook klaar. Dan gaan we morgen de achterwand zetten. En die dagen daarna gaan we het plafond maken. Nou, dit wordt een maquette, hier komt hier dadelijk een maquette in. Een vloerbedekking, foto aan de wand, plafond erboven met geluid en licht, vitrine aan deze kant. Dus we hebben nog genoeg te doen. Ik ga gauw door. Einde dag 3. Dag 3, einde dag 3. En de vloer zit er op een haar na helemaal in. En we zijn helemaal doorgeschoten naar de andere zaal. Dat zal ik je even laten zien. De laatste loodjes worden gelegd. Tadaa. Het laatste stukje. En dan loop je helemaal door naar de mikwe. Of wat het ook mag zijn, ik weet het niet. Niemand weet het, geloof ik. Dus, dag 3 en we hebben lekker gewerkt. We zijn ook heel erg verwend met allerlei taart en zo. Dus dat was oké. Tot morgen dag 4. Doei! Jawel. Het is weer dag 4 alweer. We zijn allemaal wel een beetje moe. Maar we hebben wel eventjes weer een klappertje gemaakt. Want die hele achterwand hebben we neergezet. Zoals jullie kunnen zien, die wand.
We worden zo het museum uitgetrapt. En wat gaan we eten eigenlijk, jongens? Pizza? Pizza! Dat wordt dus pizza. Nou ja, kijk, heel die wand is weer gemaakt. Met allemaal hele leuke kleine hoekjes waar dan allemaal hele mooie dingetjes komen. Dan loop je hier langs naar binnen zo. En dan loop je zo een hokje in. En dan heb je hier een heel mooi intiem hokje met hele mooie kleine popjes. Ach, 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 ach. Vrijdagmiddag dag 5. We gaan zo naar huis rijden, bijna 3 uur. We hebben wel even een weekje gemaakt met de jongens. Het casco staat, we zijn op schema. Maandag gaat het dak erop. De jongens zijn nu nog even bezig voor maandagochtend om de laatste dingen te monteren. Nou, dit zijn dus de maquette omhuizingen. De helft. Daar gaan de komende periode de maquettes in. Met alle techniek van dien. Nou, dit is voor maandag wat hier klaar staat. Daar zijn al die pakken. Er staan de andere helften van die apparaten. Ik stap nu in de werkelijkheid, dadelijk stap ik nu door de vitrine heen. Dus ik stap hier naar beneden. Hier komt een vitrine zo. Over de hele lengte. Dus het is allemaal vitrineruimte daar met mooie lampjes erin. Kijk door de vitrine heen nog naar het podium. En hier staat nog een klein vuiltje. Deze hoopsteen. Ik denk een kleine 2.500 kilo weegt. Die moet ik nog even op zijn plek zetten. De Romeinse muur. Maar we hebben al een poging gedaan, maar dat gaat wel. Nou, dat was ongeveer wel de eerste week. Nou, het is maandag weer, het is dag 6, einde dag 6. De jongens we hebben een heel stuk plafond gelegd, dat zal ik even laten zien. Dus het plafond ligt er nu in. Niet in je ogen stralen, hè? Kijk. Oké, nou, dag 6 was dit. Vermoeiende dag, ik heb mijn eigen heel erg in mijn hand gestoken. Maar ja, dat heb je wel eens. Ja, het is inmiddels weer dag 8. En zo langzaam maar zeker komt de vorm erin. Ik zal het even filmen. Dus dat hele plafond zit er al in. Op de rand na, want dat moet helemaal gepasvoegd worden. Volgens een bepaalde lijn. Nou, zo moeten we ieder deeltje nog maken dus. Er gaat even wat tijd in zitten. Nou, kom eens even met je rolmat naar beneden. Oh, het stuk steen staat op zijn plek. En gisteren nog even gedaan. Dat zijn luiken, dat zijn werkluiken die we gaan nog dicht. Er wordt natuurlijk allemaal bedrading nog en geluid en licht en brandmelders, rookmelders, noodverlichting, nou enzovoort enzovoort. Het moet allemaal bovenop. Dus de jongens zijn lekker bezig, lekker meten. En ik hou jullie op de hoogte. Dag nummer 10. We zijn aan het opruimen, het is vrijdag. Maandag komt de vloerboer, die gaat alles smeren, dus de vloer moet helemaal leeg. Dus alles gaat nu naar het podium. En ja, we zitten op schema vooral. Dus deze troepjes moeten allemaal nog even op het podium. Dan sta ik deze vloer. Heel deze vloer is helemaal schoon, of klaar, weg, leeg. En dan gaat er een epoxyvloer heen nieuw. Dus het glint. 9 december gaan we weer
zeker een week hier in een hotel zitten weer met 5 man. Gaan we alle vitrines plaatsen. Komen de schilders. Nou ja, tot 9 december. Ik zal dit even samenstellen tot filmpje deel 1. Oké.